oppositionele partijen in het parlement, VHP, PL, NPS en ABOP, spreken hun afkeuring uit over de uitspraken van president Desi Bouterse tegen het Openbaar Ministerie OM. Deze gezamenlijke verklaring is vanmiddag uitgebracht. Ook de politieke partij DOE en het RKBestom. Die ervaren de houding van de regering als een ernstige bedreiging van de trias politica. Bouterse heeft tijdens de feestvergadering van de NDP afgelopen zaterdag gezegd dat het OM wordt gebruikt om de regering te schaden. Het vertrouwen in procureur-generaal Roy Bainajpandey is volgens de media eerder door Bouterse opgezegd. De NDP-voorzitter, tevens staatshoofd, heeft op het podium niets daarover gezegd. Hij stuurde echter in niet mis te verstane woorden een waarschuwende boodschap in de richting van de rechterlijke macht. OM, OM, je zat dat weer respect in, maar soma bari na inferi. Bika asani sakka voru apne ede, at dat faya wat al boerje. Onvoorzichtig, want alle die met dat niet Hollands jaso. De gezamenlijke oppositie in het parlement vindt deze uitspraken onaanvaardbaar. Met deze stap komt de president aan het fundament van de rechtsstaat, zeggen de partijen verder in hun verklaring. In samenspraak met alle politieke en maatschappelijke organisaties zullen zij zich verzetten tegen de aantasting van de onafhankelijkheid van de rechterlijke macht en het Openbaar Ministerie. De partijen roepen de regering op het pad van dialoog niet te verlaten.